Wat nou dan? Enthousiast? Ja, heel enthousiast. Dat ken het. Ervoor. Hoe ligt het? Ja, best. Prachtig. Het is zo gezellig, nou al. En wat komt er nog? Dat weten we net. Ik had het nog nooit beleefd. Dus we zullen wel zien. We gaan het diep in en we zullen wel. En ik hoop dat waar wat opklaart, want dit is net zo leuk. En hier verheugen wij u dan op, hè? Ja, dat zeiden ze. Hè? Hier hebben we dan voor getraind. Ja. Wat direct zo is hier. Wat voor een ding. Oh. Komen we dan helemaal uit Brabant komen? Helemaal uit Brabant. Dit is de Slachterdiek, hè? Dit is Slachterdiek. Dit is Slachterdiek, ja, dat klopt, ja. Ik had wel liever recht uitgelopen, maar ja, we moeten de weg volgen, hè?